Deze week ging in première My Blue Heaven. De film gaat over Indische Nederlanders die in de 50er jaren naar Nederland kwamen en hier nou niet bepaald vriendelijk en gastvrij ontvangen zijn. Kloppers, bruine apen en poepchinezen. Zo werd er toch vrij regelmatig over hen gedacht en ook openlijk gesproken. Dat alles smeekte natuurlijk om een filmscenario. Het kwam er, het is van Roland Beer. Hallo. Roland, jij hebt voor je research gesnuffeld in allerlei archieven, boeken. Heb je voorbeelden gevonden van echte openlijke discriminatie van Indische Nederlanders? Ja, en dat vond ik in dit boekje onder andere. En dat is een citaat uit een krant. En dat gaat dus over de aankomst van de Indische Nederlanders. En dat citaat luidt als volgt. Welke krant? Het is het HD uit 14 februari 58. Haarlems Dagblad. Ik neem aan het Haarlems Dagblad. Neem ik aan, ja. Thans toch een buitengewoon gerespecteerde en fatsoenlijke krant. Absoluut. Ja. Goed, het citaat luidt als volgt. Vlak voor onze Nederlandse huiskamers voltrekt zich een ramp. Ze krijgt allengs tastbare gestalte op onze straten en pleinen. Zij dringt binnen in vele onze woningen, die toch reeds te schaars in aantal zijn. Maar onze Nederlandse gemeenschap in de algemeenheid is er zich nog nauwelijks van bewust. In haar kranten leest ze af en toe over de binnenkomst van schepen met verdreven uit Indonesië, gerepatrieerden zoals de mild verbloemende term aanduidt, van wie naar schatting tussen de helft en 2/3 deel ons land voor het eerst betreedt of het sinds lang vergeten kinderjaren weerziet. En dit is dus niet het enige wat ik dus in dit boekje ben tegengekomen. Het is buitengewoon smerig van insinuatie. Het is aardig tendentieus, ja. Hoe oud was jij toen je aankwam? Ik was 4 jaar. Wij kwamen in 1950. En kan je dat nog herinneren? Nee, heel weinig. Heel weinig. Ik denk dat mijn eerste werkelijke herinneringen beginnen bij rond de 12 jaar. Iets dergelijks. En wat zijn dan je eerste herinneringen? Heb je ook in die pensions... ja, wij zijn in eerste instantie terechtgekomen in een pension in Den Haag. En... Dus echt, kijk, even over je rechter schouder zit de man die de geur van het Indisch pension in Den Haag beroemd heeft gemaakt. Paul van Vliet. Ja, dat is toch heel mooi, ja. Dat is toch een wonderlijk toeval. Maar ja, daar hebben we niet zo lang gewoond, want het was natuurlijk toch een hele nare, vervelende situatie. Je bent behoorlijk beperkt daar in die pensions, wat ik begrepen heb. En al vrij snel hebben we toen een huis gekocht in Den Haag. En daar zijn we toen met de hele familie naartoe gegaan. Ja. Jouw herinneringen, jouw persoonlijke herinneringen aan je eerste jaar in Holland dus heel beperkt. En dat heeft je niet verhinderd een paar hele mooie momenten gefilmd te krijgen... die in My Blue Heaven zitten. Ik wil er eerst eentje laten zien van een klein jongetje dat kennis maakt met een heel ander soort maaltijd dan hij tot dan toe gewend was. Nee. Boerenkool met worst de la maison. Zo, u krijgt elke dag wat anders. Morgen spruitjes, dan rode kool en elke zondag een griesmeelpuddingje toe. Wel, smakelijk. Dank u. Bij mij aan tafel mevrouw Van Lingen en haar dochter Bojo... die in de film de moeder van dat jongetje speelt. Hoe oud was je toen je in Nederland aankwam? Ik was 5. En kan jij je nog herinneren wat je je had voorgesteld van Nederland? Nou, wat ik me had voorgesteld niet, maar wat ik zag wel. Dat ik, mijn broers en ik, die waren allemaal 2 jaar jonger, 7 en 9... Wij vonden dat iedereen op clowntjes leken. We dachten dat iedereen clowntjes waren, omdat ze allemaal een rode neusje hadden. En rode wangetjes en witte gezichtjes. Jullie kwamen in de winter aan, ja, dus? In februari. En ook nog, dat is natuurlijk ook vreemd... omdat we precies, ons pension die was precies gesitueerd naast Dennendal. Dat gekkenhuis toen de tijd. Dus we dachten dat heel Nederland bestond uit, ja... tegen hekken gekluisterde En er waren niet direct mensen die jullie wijzer maakten. Integendeel, iedereen gedroeg zich toch ook? Ja. Wat maf. Wat kan je je verder van dat pension herinneren? Ja, gezellige drukte. En inderdaad, dat het vreemd was dat we maar 1 keer konden baden per week. Dat waren we natuurlijk absoluut niet gewend, minstens 2 keer per dag.
Dus dat was... Oh ja, dat is ook een belangrijk fragment in de film, hè? Dat mensen in een pensioen komen en zeggen, pas op, 1 keer per week in bad. Ja. Ja. Dat moeten jullie buitengewoon smerig hebben gevonden. Ja, nou ja, ik was een kind, dus ik vond het al lang best. Maar het was wel vreemd natuurlijk, ja. En Nederlanders trokken natuurlijk in die dagen ook maar 1 keer per week schoon ondergoed aan. Ja. Nee, daar weet ik niks van, nee. We hebben nog een... Ik wil je even iets over je schooltijd vragen. Maar misschien kunnen we beter eerst even kijken naar een heel mooi fragment... van hoe de jongste zoon kennis maakt met een Hollandse lagere school. Stilte! En hoe heet jij? Hannes, meneer. Hannes, hoe? Hannes Benoit. Hij heeft in Indië op school gezeten. Dat kan je nou leren op een kampongschool. Rijst stampen, pijlen snijden. In mijn tijd, toen ik nog les gaf in Indië... leerden die inlanders tenminste nog wat. Tegenwoordig weten ze niet eens meer waar Munnekeburen ligt. Munnekeburen ligt in Friesland, meneer. Stilte! Pakt u hem maar eens flink aan, die snotjongen. Ga daar maar achteraan zitten. We gaan verder. 1 keer 9 is 9. 2 keer 9 is 18. 3 keer 9 is 27. 4 keer 9 is 36. Waarom konden Indische kinderen toch altijd kunstjes met hun lichaam doen? De oogleden, binnenste, buiten, dat hadden wij. Waar leerden jullie dat? Ja, het lichaam is soepeler, zegt iedereen, toch? Dat al die vingers, en dat vonden ze, en mijn vingers vonden altijd heksenvingertjes. En ze dachten ook, ja... Ik werd eigenlijk veel geplaagd alleen maar met het feit dat ik een poep-Chinees was. En dat vond ik dus ook al vreemd, want ik was helemaal geen Chinees. Maar voor de rest was het... Wat wisten die kinderen toen jij op school kwam? Wat wisten ze nou van Indië bijvoorbeeld? Nou ja, heel weinig. Het enige wat ze iedere keer aan mij vroegen was... jullie woonden in bomen, hè? Op een gegeven moment was ik daar zo zat van. Toen fantaseerde ik er natuurlijk op los. Dus ik zei, ja, we hadden allemaal... Iedere familie heeft een eigen boom. En ieder familielid heeft een eigen tak. Ja. En die boom, daar konden we geen afstand van doen. Die hebben we meegenomen en die staat nu bij ons thuis. En dat geloofden ze allemaal. Ja. Je kon ze echt wijsmaken wat je wil. Het is ja, echt diep alles, treurig dat jullie daar in de Oost... je suf zaten te studeren op de topografie van Friesland... Ja. en kinderen hier absoluut niet wisten wat er daar gaande was. Ja. Heb jij ooit iets met... ik bedoel, elk kind wordt getreiterd of je nou bruin of wit is... want anders heb je wel een lange neus of een brilletje op of zo. Maar heb je iets met echte discriminatie ooit te maken gekregen? Nou, eigenlijk pas toen ik op de toneelschool zat in Maastricht... Ja, op dat moment zelf besefte ik het niet waarom ik nou van school werd gestuurd. En later in een gesprek werd het dan duidelijk gemaakt... dat het was omdat ze in de verte toch konden horen... aan mijn zinsconstructies of zinsbogen of accenten... dat ik een Indisch accent had. En dat mocht niet? Nee, want we moesten allround actrices worden en acteurs... dus dat mocht absoluut niet. Hoewel ik me nu afvraag, ja, zodra ik 1 voet op het toneel zet... zien ze wel dat ik Indisch ben, daar hoef ik niks voor te verhullen. Mevrouw van Lingen, kon u overweg met al die Nederlandse troep... waar u opeens mee moest gaan werken toen u in Nederland kwam? Ik zit me zo af te vragen, u kwam dus midden in de winter. Had u een kachel in Indië? Ja, we hadden een kachel. Maar goed, het was een kolenkachel. Maar ik vond het zo angstaanjagend. Maar had u die kolenkachel in Indië? Nee, u had hier een kachel. Nee, in Nederland. In Indië niet, want het is daar al warm genoeg. Ja. Maar, nou ja, het werd aangemaakt. En het was warm. Maar ik zei aan de kinderen, ga nou alsjeblieft weg van de kachel, maar dat kan ontploffen. Wegwezen. Even veilig, weg, even naar een andere kamer. Waar het koud is natuurlijk. Dat is ook dom. Maar ja, weet ik veel. Toen niet, dus. Wat wist u nog? Kunt u zich nog andere dingen herinneren die u niet wist... en wel verondersteld werd te weten? Nou, toen we in het pensioen zaten, zei de maatschappelijk werkstuk... kom, vrouwtjes, wij willen jullie leren hoe de huishouding in elkaar zit. Nederlandse huishouding. En ik denk, ja, ik weet toch beter dan jij. Kom nou, ik ga geen huishouding spelen. Ik heb daar bediening gehad. Maar ja, weet ik veel dat je zelf moet zeemen. Nou goed, ik op mijn manier zeemen. Maar elke keer doe ik mijn zeem op de kachel om te drogen. Ik denk, ja, wanneer krijg ik mijn ruit nog schoon?
Nooit. Nee, nooit. Nee, Ja. nooit. Want elke keer droog ik dat weer op de kachel. Nou, het is droog. Even weer. Ja. Nou, U hebt het onder de knie gekregen. Ik heb het onder de knie. Maar ik doe het nog niet zo vaak, hoor. Eén vooroordeel dat heel lang is blijven bestaan... is dat u de gemeenschap heel veel geld hebt gekost... omdat al die Indische families moesten worden ingericht. Er kwamen met een aantal kinderen, moesten allemaal kleertjes hebben... een huis, spullen. Ja. Was dat zo? Hebt u dat cadeau gekregen van de Nederlandse overheid? Oh nee hoor, nee, daar moeten we echt voor we moesten terugbetalen. Daarvoor hebben we ook keihard gewerkt. Mijn ex-man en ik. En mijn ex-man had dan 2 banen tegelijk... om dit alles te kunnen voldoen. Want anders kom je er niet. Maar u moet jaren hebben afbetaald om dat allemaal terug te kunnen betalen. Dat hebben we jaren gedaan, ja. Het is keihard werken. Als je aan Indische mensen vraagt, viel het nou mee? Of viel het tegen? Of zeggen ze altijd, het viel wel mee. Waarom, waarom is dat? Dat weet ik Het is heel onbillijk als je het achteraf terugziet. Het is onbillijk, maar ik denk dat je in een vrij land bent. Je bent gevlucht. Het is daar angstig. Angstig leven, ook voor de toekomst van de kinderen. En je vlucht vandaar en je bent in een vrij land. En je bent al zo blij dat je veilig bent weggekomen... dat je de rest op de koop toeneemt? Ja, op de koop toeneemt. En voor de rest alles gewoon, maar voor lief aannemen. Ik wil nog één ding aan Ronald vragen. De critici hebben verschillend op je film gereageerd. Over één ding is iedereen het eens. Het is een buitengewoon vriendelijke film geworden. Ja. En als je ervan uitgaat dat er echt zulke smerige dingen werden gezegd... in het openbaar, zwart op wit... dan is dit een vriendelijke film. Waarom is dat? Dat komt omdat ik me voorgenomen had om een amusementsfilm te maken. Een film voor een breed publiek. En omdat ik ook de kijkers met een positief en hoopvol gevoel de bioscoop uit wilde sturen. En ik wilde ze niet, laat ik zeggen, opzadelen met een naar schuldgevoel of iets dergelijks. Het is geen zware documentaire. Het is ook een film die je voor je plezier kunt bekijken. Het is een hele luchtige film. Ik hoop dat hij veel succes heeft. Dank je wel. Ja. Jullie 3.